Maar waar heb je dat gekocht dan? Bij de... Ook echt zo. Hoi, ik ben Beke en deze maand ga ik met mijn collega vlogster Jasmine een maand lang op plastic dieet. Dat betekent dat we deze maand gaan proberen om zo min mogelijk plastic in ons huis te halen. Nou, in de vlog kunnen jullie zien hoe dat is afgelopen. Ik word enigszins lichtelijk wanhopig, want er is echt zoveel in plastic ingepakt dat ik niet zo goed weet wat ik, zeg maar, alles wat ik normaal gesproken zou kopen, dat zit bijna allemaal in plastic. Ik denk dat ik ontzettend veel courgettes ga eten de komende tijd. En zoete aardappels trouwens, want die zijn ook los. Ik denk dat ik ook nooit meer mijn huis ga schoonmaken gewoon vanaf nu. Alle schoonmaakmiddelen zitten dus ook in plastic. Dus als ik die tip van iemand kan krijgen, dan ben ik heel blij. Boodschappen vanochtend gingen supergoed. Vanaf nu heb ik dus deze bij me. En dat is gewoon katoen. En daar kan je dan je brood in stoppen. En dan hoeft het dus niet meer in plastic. Maar nu sta ik bij een tankstation en ik heb geen eten meegenomen. Wat heel dom is. En ik had wel heel veel trek, dus ik heb nu dit gehaald. Ik heb overal gekeken en ik hoopte stiekem dat ze nog iets van een broodje hadden of zo'n smerig kaasbroodje. Het zijn stiekem heel lekker, maar toch eigenlijk heel smerig. Dan zou ik kunnen zeggen, doe maar alleen een servetje erbij. Maar dat was allemaal dicht, dus het enige wat je kan krijgen, spul wat allemaal in plastic verpakt zit. Normaal gesproken kocht ik dan gewoon zo'n zakje waarvan die mooie blokjes in zaten, wat dan heel handig was. En nu heb ik hem dus zelf helemaal staan slopen. De tip van de dag, je kunt deze kopen. En dat is compact en krachtig. Of deze. Houtkleuren langer mooi. Nou, dat is natuurlijk bijna net zo goed als compact en krachtig. Dus koop je wasmiddel voortaan gewoon in kartonnen doos. Vandaag is dat totaal gevaarlijk. Mijn shirtje en alles kwam ook in een plastic tasje. De kleine poedertasjes waren in plastic, de bekertjes zijn in plastic, het is echt verschrikkelijk. In de bus zijn de stoelen ook ontwikkeld in plastic. En dan denk je, ja, maakt het nou zoveel uit allemaal, maar het komt uiteindelijk in de natuur terecht. En vanuit de natuur komt het gewoon weer in ons eten en in ons eigen systeem terecht. Al doe je vandaag even geen koffiebekertje pakken uit de automaat op je werk. Ik heb misschien een beetje een rare vraag. Ik vroeg me af, als ik bij jullie een salade bestel, zit het dan in zo'n aluminium bakje met karton eroverheen of komt het in het plastic bakje? Tenminste, als het kan. Je bent een held, super, dankjewel. Yay! Het is dus ook echt gelukt, zeg maar. Kijk, ik heb, het zit in een papieren tasje. Salade zit inderdaad in aluminium met een kartonnetje eroverheen. De pizza zit natuurlijk in een kartonnen doos. En dat was super lief, want de bezorger zei, ik begreep dat u geen plastic wilde. Ze hadden zo'n handdoekje bij, zeg maar, om je handen schoon te maken. Dat zat natuurlijk in plastic en zij zal die er dan uithalen. Dat is toch heel gaaf, ik hou ervan. Ik vind het echt super lief. Hoe is het gegaan? Wisselend. En ik dacht in het begin, oh, het gaat best wel goed allemaal. En nu denk ik, ja, omdat ik nog heel veel dingen op voorraad in plastic had. Ik was gisteren ergens en toen hadden we een cocktail besteld. En toen zat er een plastic rietje in. Toen dacht ik, oh, dat moet je natuurlijk van tevoren zeggen, dat soort dingen. Ik heb nu ook een blok zeep, wacht even. Maar waar heb je dat gekocht dan? Bij de... Ook echt zo. Hé, maar hoe is het bij jou gegaan? Je gaat je zo voorbereiden wat er aan komt. Ik vind dat wel heel fijn. Want als je je voorbereidt, ik heb dan altijd mijn eten bij me. Je weet ook wat je bij je hebt. En je hoeft geen geld uit te geven. Ik kreeg inderdaad steeds de vraag van wat voor verschil maakt één persoon. Maar stel dat er 8 miljoen mensen zijn die zeggen van ja, doe maar dat ene rietje. Het viel me trouwens 100% mee hoe relaxed mensen erover doen. Want ik voel me echt zo'n beetje zo'n mutsig. Zo van, ja, ik heb mijn eigen bakje mee. Mag het hierin? En dat heel veel mensen wel heel leuk reageren. Zo van, oh ja, nee, natuurlijk prima. Of, oh, wat goed dat je dat doet. Ik zou zeggen, mijn ultieme tip, begin bij iets wat heel dicht bij je is. Ik denk dat het heel belangrijk is om één ding te tackelen in plaats van 5 dingen te tackelen. Plastic dieet is alweer voorbij. Het viel me tegen en het viel me mee. Wat me tegenviel is dat je gewoon dingen moet voorbereiden. En ik ben niet zo erg gestructureerd, dus dat vond ik lastig. Dan moest ik gaan nadenken van, oké, wat ga ik morgen doen? En wat heb ik dan aan eten en drinken nodig? Wat moet ik dan precies meenemen? Dit soort dingen. Het klinkt een beetje tegenstrijdig, maar plastic bakjes heb ik heel veel aan gehad. Deze heb ik veel gebruikt, dus ik heb nu een setje van katoenen zakjes waarvan alles in kan. En ja, die kan je gewoon meenemen. Er zijn winkels in Rotterdam waar je gewoon los rijst en muesli en noten en dat soort dingen kunt krijgen. Ik ben gezonder gaan eten. Omdat ik normaal gesproken op het station heel vaak even een reep haal. Oké, wat kan ik dan wel kopen? Nou, dan kom je uit op een banaan of een appel in 9 van de 10 gevallen. Bedankt voor het kijken. Doeg!